Op de hoogste trap van consumptie en welvaart sterf je als mens. Misschien ben je al dood. Je zit dood in het leven met een weldoorvoed lichaam en een leeg gemoed. Je woont in de chicste villa met tapijtsplein tot 9 tegen het plafond. Je geeft kapitalen uit voor luxe leven en je kunt van niets meer genieten. Dood ben je. Zwaar bezoldigd misschien. Bezoedeld door je geld, bezet door je bezit. Dood ben je. Kom tot leven. Leef. Bevrijd je geest. Maak je hart los van 1000 banden door dwaze begeerten gebonden. Kom los van de dode dure dingen die je niet nodig hebt. Die dienen voor je status, maar je geestelijk frustreren en je tenslotte doen stikken. Bevrijd je uit de nacht van de grijze materie. Kom tot leven. Leef. Je geest zal juichen tot in de toppen van de vingers. Je huis wordt weer een gastvrij huis, vol menselijke warmte en geborgenheid. Ook zonder peperduur interieur. Je gaat de natuur weer proeven. We werken met je handen. Je krijgt nieuwe ogen voor de wonderen om je heen. En dankbaar ga je ergens een boompje planten. Je zult minder verbruiken, maar meer en bewuster genieten. Je smaakt weer de beelden van een eigen gebakken brood. Een glas helder water kan weer een feest zijn. Je danst als de zon schijnt en je fluit in de regen. Besef dat je gemaakt bent voor de vreugde.